vuurwerk weer verbeen. Maar het karbietschieten, dat kon wel gewoon terug in. En nou ja, we hadden mooi dat de jeugd nu een beetje, maar geef vuurwerk en dan kan mijn karbietschieten maar wel. We hebben geen van, hups, actie. We als ouders zijn er wat bij als vrijwilliger. En nou, dat wordt in een goede baanlijn. Van waar hebben het karbietschieten geleerd? Nou, een beetje voor mijn heid en voor mijn oom en paken die het vroeger heel vaak. Hoe laat ben je vandaag begonnen van de morgen? Nou, net altijd bediend, want eerst laat je zijn tent in stukken. Dus ja. Oh, het zijn gewoon 10 uur. 8 uur, ja. Waar is je de bos? Dus, nee, maar we houden al het verstand er een beetje bij en dan komen we goed. Dus als we al een beetje netjes houden en een beetje verstand bij houden, dan kan er geen ongelukken gebeuren. Dus het moet goed komen. Yeah. Wat is er nou zo mooi om een karbietschieten? De sfeer eromheen, de knal, de meeste van mij, dat is het. En de knal met het mooiste. Dan ben je even die bietloegen langs. Dat doe ik elke keer. Ja. Ja, een mooie traditie. Ik moet er terug in kennen, want dat maakt zo volle net, maar dit mag wel. Want dan ga je ze besteden je 24 uur. Nou, dat is voor mij ook nice, maar dat is zeker een feestje worden en ik heb een cadeautje in mijn naam, dus Hoe gaat het in die zesde deal? het is rustig. En, maar er ben bijvoorbeeld 40 ploegen, vliegen hier weer te 24. Ja, dus kabitje is wel, wel hot, zeg maar, hè. Dit is toch geweldig. En als je ziet hoe veilig het hier gaat, ja, dit wil je ieder jaar. Dit moet gewoon blijven, dit hoort bij Friesland. Zijn er